Danny, hoe was het? Ik wil mijn centen terug. Die tevreden centen terug, daar zijn we al lang geleden mee gestopt. Dan wil ik een nieuwe date. En gratis. Scheelde er iets met jullie? Een grote vernedering, ja. Ik had er op zijn minst kunnen verwittigen over mijn lengte. Danny, luistert. Uw lengte, het was een groter obstakel dan gedacht. Discriminatie. Jij wilt alleen perfecte mensen met perfecte maten voor een oppervlakkige datingbrol. Serieus, zie ik er zo uit dan? Ik heb hier al blinden aan een lief geholpen en laatst nog een vrouw met 1 been. Ik garandeer u dat ik elke gehandicapte hier... Ik ben geen gehandicapte. Hier gaat gij spijt van krijgen. Oh, fijn. Zo agressief, heb je dat gezien? Het enige wat ik heb gezien is dat jij die meneer met zijn kop tegen die cactus hebt geduwd. Pardon?